Elk jaar gaan er duizenden en duizenden bern op zielkamp in uw provincie. In zinstelling ter boordjeverhierders hadden zielskwam geen last van mensen die het pas op het laatste moment een boord boeken of die het oorzissen bij min waar. Wij zitten echt op de markt van de tweeverdieners en daar ben ik gelukkig een hele protte van in Nederland. En die hebben 6 tot 9 weken vakantie. En dan gaan ze 3 weken met ouders op vakantie. En de ouders van onze band willen net dat hun band oerstritten rennen. En die ziek je activiteiten voor hun band. Een soort band komen jarenlang voor de ziellessen en worden later instructeur. Vanaf mijn 6e volgens mij of zo. En is het nou drukker of minder druk dan anders? Nou, ik denk ongeveer even druk als normaal. Zielskwallen de Veenhoop zit deze simmer vol slime vol. Elke week gaan 140 bijen je les. Ze moeten zelfs nee verkeerpje. Het is dreger als vargeneren om genoeg instructeurs te vinden. Die hebben introductieweken, die hebben hertentamens, die rennen kooskappen. We hebben een hele protte die kooskappen rennen van medicine. Dus ja, dan wordt het gewoon lastig. En ze had zien maar een beperkte tijd. Maar voor bijen is er maar één reden om op zielkamp te gaan. Omdat ik het leuk vind om in een boot te varen. En dat het ook heel gezellig is en zo. Je leert er ook van.